Dit weekend stelt de karavaan van Fiesta Europa zijn kramen weer op in Hasselt. Het Kolonel Dussardplein wordt gevuld met geuren en smaken uit alle hoeken van ons continent. Dit labeltje staat op dat zaakje en hier staat het verhaal daarvan. Dat zeggen authentiek Vlaams streekproduct. Peter Nules van Lekker Limburg speelt dit weekend een thuismatch. Hij staat al van bij het begin met zijn streekproducten op de markt. We werken vooral rond bier van vat, Limburgse wijnen, gecombineerd met een koffietje, Hasseltse jenever, het mag niet ontbreken. Een koekje erbij, uiteraard speculaas. Sint-Gemaris wordt gebrouwen in Opput, dat is eigenlijk mijn geesteskind. En we hebben dat van het vat. Dus triple en dubbel, we schenken dat van het vat in glas. Want dat is wel speciaal. De rest, de meeste marktkramers rond ons werken in plastic. En dat wordt geapprecieerd door de toeristen en de bezoekers van de markt. De markt op zijn eigen is uniek. Je komt er eigenlijk het beste van Europa tegen. Zowel in het product voor te eten als non-food, maar ook de mensen die achter de kramen staan. Het is voor Peter al het 5e jaar op Fiesta Europa. Sommige marktkramers zijn vrienden voor het leven geworden. Ik heb hier bijvoorbeeld van onze Maurizio uit Firenze. Die komt mij voordat hij naar Italië vertrekt voor marchandises gaan bij te halen. Cadeautje voor madame en voor in de keuken. Ze zijn wel open, maar het zijn producten met witte truffel en tartufo erin. Dat heeft zijn waarde. Niet in geld, maar in geven. Het wordt gegarandeerd mooi weer. Begrijp ook dat er animatie is. Daar wordt dus live gezongen met een bandje. Naar aanleiding van de Nationale Feestdag 21 juli en de troonswissel gaan wij zondag onder de aanwezige klanten 2 ballonvaarten uitloten. Die mogen dus de lucht in op ons kosten en met de groeten van Hasselballon.